Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin wij elke week zien laten hoe het programma van gewest tot gewest op de nationale televisie uitzag in de jaren tussen 1965 en 2004. Een van de redacteuren van dat programma in de tijd op de nationale televisie, wie Johan van der Zee, die zit nou mooi hier in Friesland aan zijn eigen keukentafel en zocht waarom op al die jaren van gewest tot gewest. En hij wie wel eens als de spreekwoordelijke hin als eerste overal bij. De stichting Oude Frieske Tjerken bestaat en daar best ook eigenlijk bij wilst die meesten naar maar krijgen aan de gang binnen. Hè? Ja. Komen die meesten naar bedij of komst ook naar? Nou, ik lees de krant. Ja. En daar staat dat dan in. Oké. In die begintijd waren er 5 of 6 Friese kranten. Nou, daar wie altijd iemand die dat was schreeuwen. En dan ga ik er wel achterom. De stichting Oude Friese Tjerken, dan gaan we naar Blessem. Maar het is bij van gewest tot gewest. We gaan eerst de loft in. Het Friese platteland. Wijd, veel water en hier en daar een dorpje. Meestal klein, maar met een grote kerk met toren. Middeleeuwse monumentale gebouwen die na de hervorming eigendom werden van de hervormde kerkgemeente en dat nu nog steeds zijn. Alleen het aantal mensen dat zo'n kerkelijke gemeente uitmaakt is sterk teruggelopen, terwijl de onderhoudskosten van de oude kerkgebouwen steeds stijgen. Natuurlijk staan de meeste kerken op de lijst van monumenten en is subsidie mogelijk. Maar de lidmaten van de kerk moeten bijdragen en dat is meestal een te zware last. Maar afbreken is het andere uiterste. Een dorp zonder kerk is eigenlijk een dorp zonder naamkaartje. Want de kerk is het naamkaartje van het dorp. Ik bedoel, er staat dus voor aan het dorp staat dus wel een bordje van ANWB met dus Blessem erop. Maar goed, het werkelijk de aanduiding voor Blessem is deze kerk met deze toren. Als die er niet meer is, dan is Blessem een gehucht. Blessem, niet ver van Leeuwarden, is zo'n kleine plaats met een grote kerk. In die kerk wordt zo nu en dan nog een jeugddienst gehouden. Voor normale kerkdiensten moeten de Blessemmers naar een van de 3 naburige dorpen waarmee een combinatie is gevormd. Toch zouden ze het kerkgebouw niet graag willen missen. Nou, wij zijn hier in Blessem een kleine gemeenschap. En is de kerk eigenlijk het centrum. Hoewel ik zelf niet lid van de hervormde kerk ben, maar van de gereformeerde kerk, voel ik het toch, het behoud van de kerk, een belangrijk iets voor Blessem, waar we tenslotte al onze samenkomsten hebben, ook van dorpsbelang en dergelijkheden. Met de begrafenissen wordt altoos de kerk beschikbaar gesteld om van daaruit de begrafenissen te houden. En het verdwijnen van de kerk in deze kleine plaats zou voor mij eigenlijk het gevoel geven dat het van een klein dorpje gedegradeerd werd tot een soortement gehucht. Wat kostte zo'n kerk, de kerkraad per jaar? U bedoelt het kerkgebouw, het onderhoud van de kerk? Ja, sommige jaren natuurlijk helemaal niets, maar andere jaren dan was het ook wel eens 1000 gulden. En waar moet dat dan vandaan komen, dat geld? Deze kerkvoogdij die heeft natuurlijk nogal wat bezittingen. Dat is landerijen en nog wat woningjes, maar die zijn nu inmiddels verkocht. En nou wel geld op grootboek staan, kerkelijk grootboek. Daar komt rente van. Terwijl ook bovendien de leden natuurlijk een bijdrage leveren aan deze kerk. Ja, maar is dat hoog genoeg om een kerkgebouw te onderhouden? Nee, lang niet groot genoeg. Nee, lang niet. Er wonen in Blessem 90 mensen. Er is geen enkele winkel en geen ander openbaar gebouw dan de kerk. Er wonen veel jonge mensen die hun werk in Leeuwarden hebben en in Blessem onder gunstige voorwaarden een huisje gekocht hebben van de kerkvoogdij. De kerk is in de 14e eeuw gebouwd en is historisch zeker van belang door een aantal fraai gebeeldhouwde grafzerken die nu onder de houten vloer liggen. 2 17e-eeuwse borden in de kerk en dit uitstekend intact gebleven Noormannenpoortje, waarvan de legende zegt dat de Noormannen de gelovigen dwongen de kerken door te verlaten, zodat ze een buiging naar het noorden maakten. De kerk is net als een tijdgenote opgebouwd met kloostermoppen. 21 december vorig jaar was een belangrijke dag voor Blessem. Meneer Koster, u heeft vanochtend de vlag uitgestoken. Waarom heeft u dat gedaan? Omdat deze dag voor Blessem toch wel een heel bijzondere dag is. Wij nemen eigenlijk een beetje afscheid van dit kerkgebouw en dat zou men dus kunnen zien als iets ontroerends. Maar het is het niet. Het is voor ons een feest dat we dus
in zekere zin afscheid kunnen nemen van dit gebouw. Want zo het er dus nu heen ligt, we zijn hier dus in het dorp met 99 inwoners, waarvan dus nog 10 lidmaten, kunnen wij onmogelijk dit monumentale gebouw, wat zo kostbaar is voor de gemeenschap, goed onderhouden. En vandaag krijgen we dus visite van de Stichting Oude Friese Kerken met de pers. En in die stichting zien wij beslist een weg aanwezig om dit gebouw nog voor het dorp, maar bovenal voor de gemeenschap te behouden. En hoe ziet u die weg dan? Die weg die zie ik dus zo, als wij dus dit gebouw overdragen aan die stichting, dan is er een mogelijkheid van deskundig beheer. Wij zijn hier dus met gewone mensen die niet deskundig zijn op het gebied van monumentale gebouwen en zeker niet op het gebied van een monumentaal orgel. En toch zijn deze beide hier dus nog aanwezig. En in deze stichting kun je dus mensen aantrekken die dus specialist zijn op een bepaald gebied. En daardoor is het dus mogelijk om zo'n gebouw dus zo goed mogelijk te beheren. En kan zo'n stichting dat dan wel? Zo'n stichting kan van een hele andere kant uit de financiering gaan benaderen. De subsidiëringsmogelijkheden van overheidszijde liggen natuurlijk voor alle partijen hetzelfde. Maar je kunt van een kerkvoogdij, dat is dus het financiële kerkbestuur van een kerkelijke gemeente, niet verwachten dat die in een kerkelijke gemeente die er is voor pastorale verzorging van die gemeente, dat daar onevenredig grote bedragen worden gestoken in de restauratie en het onderhoud en het in stand houden van monumenten die gewoon een gemeenschapsfunctie hebben, een landschappelijke functie, ook in de burgerlijke gemeenschap waar ze in staan een functie hebben, die men met z'n allen eigenlijk zou moeten behartigen. En wat wil die stichting nu concreet gaan doen? De stichting heeft zich bij deze present gemeld en iedere kerkvoogdij die met dergelijke problemen zit, kan zich bij ons melden en kan dus in een onderhandeling treden of wij het kerkgebouw zouden kunnen gaan overnemen en of wij in onderling overleg een nieuwe functie of een intensivering of een variëring van de huidige functie zouden kunnen bewerkstelligen. En aan welke functies denkt u dan? Je zou het kunnen denken aan een kerk waar we hier zitten, vlak onder de rook van Leeuwarden, dat die misschien als rustige buitenkapel voor huwelijksdiensten of voor andere jeugdbijeenkomsten of zoiets zou kunnen gebruikt worden. Je zou kunnen denken aan een culturele functie, maar dat wordt vaak genoemd en je kunt niet overal culturele centra hebben natuurlijk. Misschien zelfs gewoon de functie stiltecentrum. Er zullen gevallen zijn waar je heel moeilijk een functie voor vindt en waar je dan gewoon maar de functie moet stellen. Het ding staat er, vormt de kern van het dorp, vormt een markant stuk in het landschap en is cultuurhistorisch, bouwhistorisch zo interessant dat je het uit dien hoofde alleen al moet houden. Meneer Steetsma, in Groningen, daar werkt al een dergelijke stichting. Zijn daar nu al gevolgen van aan te wijzen? De gevolgen zijn erg duidelijk. De Groninger Stichting heeft nu 4 kerken overgenomen. Daar komen binnenkort nog 2 bij. Er zijn nog 10 andere aangeboden. Van die 4 kerken die overgenomen zijn, zijn er op het moment al 2 in restauratie. Namelijk de kerk van Obergum bij Winsum. De kerkvoogdij bestaat 2 kerken waarvan ze maar 1 nodig had. Die kerk wordt nu gerestaureerd, zal volgend jaar klaar zijn. Nadat de restauratie 6 jaar had stilgelegen omdat de kerkvoogdij er geen gat meer in zag. Wanneer die kerk straks gereed is, zal zij met name gehuurd worden door de katholieke parochie die momenteel vergadert op de bovenzaal van een café. Zou dat zonder die stichting mogelijk geweest zijn? Onmogelijk wil ik niet zeggen, wel veel moeilijker. Psychologisch is het veel gemakkelijker voor een katholieke parochie of een gereformeerde gemeente om een kerk te huren van een algemene stichting, waarin het bestuur ook katholieke, gereformeerden, buitenkerkelijke zitten, dan een kerk te huren van een andere gezinte. En ik geloof dat het het wel veel gemakkelijker maakt. Ook voor de Friese Stichting bestaat nu al belangstelling. Dit kerkje in Lichtaard in het noorden van de provincie gaat misschien over naar die stichting. De kerk is niet meer in gebruik. De weinig talrijke kerkgangers gaan zondags naar het naburige Reitsem. Evenals de mensen die vroeger naar deze kerk gingen. De erg oude Romaanse kerk van Genum, die in het geheel niet meer gebruikt en onderhouden wordt. En gelukkig op de nominatie staat eigendom te worden van de stichting Oude Friese Kerken.
In een andere hoek van Friesland, in Olterterp, dicht bij Beesterswaag, staat deze 15e-eeuwse Hippolytuskerk, eigendom van een zeer kleine hervormde gemeente. Mevrouw Harmsma, de kerkvoogdij van de kerk in Olterterp heeft belangstelling getoond voor de stichting Oude Friese Tjerken. Waarom? Omdat wij bezig zijn met de voorbereidingen voor de restauratie. En omdat we het moeilijk alleen op kunnen brengen natuurlijk als kerkvoogdij. En toen las ik in de krant over die stichting Oude Friese Tjerken. En ik kende meneer Van IJzenga wel wat, heb ik hem opgebeld. En nou, toen leek het me wel wat. En hij had ook aan ons zelfs al gedacht. U moet een restauratie bekostigen, dat kunt u niet. Maar het onderhoud van de kerk op dit moment, kunt u dat wel als kerkvoogdij? Nou, om u de waarheid te zeggen, we doen er niet zoveel aan. Het hoogst nodige, meer geld hebben we niet. En we hebben natuurlijk toch die restauratie in de toekomst. Dus we doen het allernodigste. Wat gebeurt nog in deze kerk? Worden hier nog diensten gehouden? Zomers, eenmaal in de 14 dagen. En deze zomer was het eenmaal in de 4 weken. En we hebben ik denk een 5 trouwdiensten hier gehad. En dan letten we niet op de kerkelijke... bepaalde kerkelijke richting, maar iedereen die graag in deze kerk wil trouwen, die kan hier trouwen. De kerk heeft nog een functie. Ze wordt door de stichting Olterterp gebruikt voor culturele doeleinden. De stichting Olterterp is eigenlijk een commissie die heel toevallig en heel vrolijk ontstaan is. Er is in 1965 hier in deze kerk een concert gegeven door de kantorij van de hervormde gemeente Beesterswaag-Olterterp. Toen bleek het dat zoveel mensen dit concert wensten te bezoeken, dat deze commissie, die bestond uit een paar vrienden van mij, omdat ik alleen vanwege de accommodatie de voorbereidingen niet kon treffen, dat een paar vrienden van mij en wij zeiden, hier zit wat in. En toen hebben we ons eigenlijk van de kerk losgemaakt en de beschikking over dit kerkgebouw gekregen. En sindsdien een groot aantal kunstevenementen hier jaarlijks in de zomer vieren. Kortom, het is een geweldig succes geworden. En er komen zo'n jaarlijks, ik schat 4.000 à 5.000 mensen per seizoen bezoeken deze kerk. En dat kan allemaal in een kerk, vindt u dat? Daar is zo'n kerk erg geschikt voor? Ja, vooral wat natuurlijk de entourage hier betreft. Deze kerk ligt hier in de bossen. Men komt er langs een paar nauwe paden. De kerk zelf is met kaarsenlicht verlicht. En dat is zeer attractief. En het voorziet hier zeer zeker in een behoefte. We hebben een grote kring van mensen die geen concert overslaan. Mooie muziek in het Olterterper Hippolytus tjerkje. Er zitten mensen te spelen. Mooi de reportage en meidje. Ja, heel gek. Want ja, er gaat scherpen en er moet eigenlijk wat gebeuren. Ja. Nou, wij zitten ergens te eten en toen hebben we 3 mensen maken praten over de muziek zoals we ze op zitten. En toen ben ik erheen gegaan en zei, zou je hem dat voor ons doen willen? Zou je hem in dat tjerkje spelen willen? Nou, dat wilden ze graag. Ja. En een van die mensen is Benny Huisman. En Benny Huisman is letter een bekende troubadour. Die zie je doen op een muziekschool en spelen op een blokfluit. Ja. Letter had er op accordeon wel op stritten zitten te spelen en nou maak het prachtige lieden. Ja. Mooi trouwens bij zijn interview dat zijn co-sturt in de kop van die boer slaat. Ja. Ruim dat gewoon stil is. Dus ik me zitten, dat prachtig. Dat is, ja. De tekenend voor de hele situatie hier, dat doe ik al zijn waar van, ja, we houden aan een aantal tjerken oer, daar kennen we niks oors meer in de waan, die blijven als monument midden in de dorp staan. Ja, men doet dat al wist, wil ze het nou eigenlijk alweer hier mee zoeken al. Hè? Dat is, En wij hebben dus een vliegtuig. He, eerst bij de NTS, de PH-NTS en later de PH-NOS.
Dus wij konden de loft in. Ja. En dat die begraven. Ja, nee, dat snap ik, dat je dat heel graag... En daar kost dus die dwarpen, maar die tjerken heel goed zien. Ja, nee, maar het komt heel vaak voor in van gewesterd, zo bedoel ik dat het is... je blijft ook sterk in musea. Hè? Doe hier al eens een mooie reportage maken over Nanning Hendrik Bulthuis. Ja. Bordjebouwer, houtsnijwerker, zeg maar zeggen. En toen waren dat we in 74 hadden we net mist. En in 1988 was daar weer heen en die man overleden. Maar dan komt er een museumke van zijn dochter. Zijn dochter dit. Mies. Nee, Mien. Mien. Dokter Mien. Dokter Mien. Want zij weer, wat doe je hier toch zenuwartsen? Oké. Zij weer zenuwarts in Ja. Greens. In een groot ziekenhuis in het noorden van Greens. Ja, en zij creëerde in het oude beddenhuis van haar heid, creëerde zij een museum. You make me restless. Mevrouw Bulthuis, u heeft een museum van werk van uw vader. Dat is de bedoeling, ja. Dit is ook het huis waar hij gewoond heeft. Dit is het huis waarin hij vanaf 1924 gewoond heeft. Dit is de steven van een vriesbootje. Mijn vader heeft namelijk vele platbodem- en rondbodemjachten gerestaureerd en gebouwd. En op zijn 82e leverde hij zijn laatste rondbodem af. En in zijn tijd werden de rondhouten voor deze boten gekapt met deze ronde dissel. Dan stonden ze dus zo te werken en stukje voor stukje werd dan de vorm gemaakt in het model dat de boot eiste. En die vorm die had hij in zijn hoofd, want tekenen kon hij niet. Dit was voor een Fries bootje, dat waren overwegend werkbootjes. Hij heeft als laatste een speelbootje afgeleverd. En hier kan ik u dus een van de eerste speelbootjes laten zien als model. Dit is het Wilhelmina bootje dat gemaakt is door Eeltje Haltrop van der Zee, de grote Friese botenbouwer van rondbodems, en aangeboden aan Wilhelmina bij haar eerste officiële bezoek aan Friesland met koningin Regentes Emma. Hier ziet u de Stervlecht, een boot die hij helemaal gerestaureerd heeft. Dit is het 10e deel en deze boot is gemaakt ongeveer in 1840, waarschijnlijk door de grootvader van Eeltje Haltrop. Houtsnijder en botenbouwer. Dat was de in 1977 overleden Nanning Hendrik Bulthuis. Een stichting van die naam heeft nu dus een museum in Leeuwarden. En ik kon hem door voeten niet verkopen, maar mijn dochter is zo'n groot liefhebber van varen. Ach, vader zei, die moet behouden. U heeft dit schip gebouwd, hè? Ja. Nou, was dat uw vak niet, scheepsbouwer? Ik ben kweker van mijn vak. Maar toen ik een kleine jongen was van een jaar of 4, toen was ik als scheepsbouwer, hoor. Dat moet je niet vergeten. Hoe kwam u daar nou zo bij terecht? Hoe krijgt een jongen... We hadden een oude scheepsbouwer en die repareerde bij ons in het dorp altijd de schepen, hè? En als die er was, dan ging ik heen naar hem toe. En dat was een gemoedelijk manneke. En dan vroeg ik hem hierna, ik handlangde hem wel eens eventjes. En zo heeft hij mij als scheepsbouwer leerd, die deed ook het hoofd, hoor. U deed ook het hoofd? Ja. En toen zei ik ook tegen hem, ik zei, nee, hij zei, dat hoor je niet te leren, dat moet erin zitten, Bulthuis. Het zat er bij u in? Ja, zat er, absoluut. Ja, helemaal. Hij heeft altijd in de winteravonden de beelden gemaakt, hier in de huiskamer. Dan vlogen de Spaanders ons om de oren, maar dat was niet erg. Dat was alleen maar gezellig. In deze kamer? In deze huiskamer, ja. Er stond een grote tafel in het midden. En hij zat hier, op deze plaats, zat hij dus met een beeld tussen de knieën, gewoon te kappen, zo hij dat zelf noemde. Dat beeldhouden, hè? Ja. Heeft u dan ook een opleiding voor gehad? Nee, helemaal niet. Absoluut helemaal niet. Nee. De vrouw wil een kapstok hebben en dan heb ik een kapstok gemaakt met leeuwkoppen. En dat besloeg wel aardig. Maar ook bij toeval, want ik lees niet veel de krant, maar bij toeval staat er in de krant een stukje beeldhouwwerk. En dat zie ik sowieso. Ik zei tegen de vrouw, ik zei ik geloof zo goed kan ik het ook wel. En toen ben ik begonnen te beeldhouden.
En van het ene viel het andere. En daar ging verder geen gereedschap voor. Dat heb ik in een rommelmarkt heb ik een oud buideltje gekocht. Een kwartje. En een gutske voor een dubbeltje. En dat was mijn werk. Mijn gereedschap. En ik had toevallig zelfs een mesje. Dit is het gereedschap. Ja, en dat is erg weinig. Dit was het gereedschap wat u altijd naast zijn theekopje kon vinden, waarmee hij dagelijks bezig was te werken. Een eenvoudig bijteltje, een klein snijmesje, af en toe, om te beginnen en bij grote stukken, een kapbijtel. En dan lag de houten hamer, die lag naast de kachel, want die hoefde niet regelmatig. En zoals u ziet is die kop heel erg bewerkt en zit daar het hele handvat van hemzelf in. Hier is het stuk gegaan zelfs. Bij het botenbouwen was het erg belangrijk welk hout u ervoor had. Is dat bij dit beeldhouwen ook zo? Ja, als ik het lappen ken, dan zoek ik een oude balk uit. Want ik heb daar die 4 beelden hier van binnen. Die van een huisbalk. En dat was prachtig hout. En als je dat treft, dan heb je alle plezier. Want voor het beeldhouden, dan is voor ons het mooiste hout Slavonisch, hè? Hij werkte van 's morgens dat het licht was, tot 's avonds dat het grote licht uitging aan het grote werk in de schuur of elders. En daarna ging hij met dit werk door. De schuur is ook te bezichtigen. De schuur is er ook. Die is alleen nog niet helemaal klaar. Die moeten we dus nog inrichten. Maar het is de bedoeling dat ook de werf in de naaste toekomst opengesteld wordt voor het publiek, zodat men het oude ambacht ook kan zien. Dat museum, wat je nou zien hebt, is sluiten in 2003. Dat zo wezen. Ja, het is dicht. Ja. Ja. Het houtsnijwerk is nog te zien in Warkum, in de kerken daar. En mijn beeldhuis is een paar maanden alleen staan. Oké, ja. Maar dat verdwijnt dan weer, want er komen onvoldwaande mensen om daarna te zien. Hè? Ja. Dat is het reel van Bulthuis zit in Makking of zo in een doormuseum. Ja. Maar het is dus verspreid worden of zo. Ja. Maar dus wij creëren in Friesland ook wel eens dingen die net bestaan blijven. Nee, dat klopt. Ja. En mijn beeldhuis had ook rustig bezocht om dat speel naar het Fries Museum te brengen. Maar daar wonen ze het eigenlijk net aan. Nee. Daar had het Oostskotse bij, maar het is nooit vertoond. En ik denk dat dat de reden is dat het nou op een oorplak in Warkum leidt. Ja. Maar dat had ik in het Fries Museum best. Ja. Maar dus wij bewaren je net alles hier. Nee. En de kisten, dit weer, een soort volkskunst. Maar geen grote kunst. Nee, dat weet ik net. Maar ik bedoel, het is wat we je meisje maar eigenlijk wel snel eten. Dat is weer door de wies. Dat gebeurt dus nou kennelijk in Warkum, maar dat weet ik net dat het nog is. Dit weer dan in Bulthuis in het programma Gewest Friesland, waarin we orenweken weer orenreportages van gewest. Dat gewest.